Plezier, emotie, spelen, ontwikkeling, beweging, relatie, kind, ouder. Dat is floorplay. Ik ben Rob Smittenaar. Ik ben nu floorplay specialist. Daarvoor was ik kinderfysiotherapeut. Mijn missie is om floorplay meer bekendheid te geven in Nederland. Mijn wortels liggen in revalidatie, waar ik meer dan 20 jaar heb gewerkt. En de allerlangste tijd heb ik gewerkt met de allerjongsten, van pasgeborenen tot kinderen van 2 tot 4 jaar. Zowel in het revalidatiecentrum als in het ziekenhuis, als bij het kind thuis. Dat laatste vond ik het allerfijnste om te doen. Vervolgens heb ik meer dan 10 jaar gewerkt in de eerste lijn, in de fysiopraktijk Velosupport te Ede. Ik ben floorplay specialist geworden omdat veel kinderen die naar mij werden verwezen ook kenmerken hadden richting ADHD, autisme, problemen met prikkelverwerking of andersoortige problematiek. Ik heb ook veel kinderen gezien met een verstandelijke beperking. Daarom heb ik lange tijd gezocht naar een behandelmethodiek die al die kenmerken in zich verenigde. Dat heb ik gevonden in floorplay. Wat kunt u zien in deze presentatie? Ik ga iets vertellen over wie floorplay hebben ontwikkeld. Wat de fundamenten zijn van floorplay. Wat het nu precies is en hoe het eruit ziet in de praktijk. Voor welke kinderen floorplay inzetbaar is, geschikt is, te gebruiken is. En hoe de bereikbaarheid is van mij en hoe de vergoeding of betaling kan worden geregeld. De Amerikaanse psychiater Stanley Greenspan ontwikkelde een model om de ontwikkeling van kinderen in kaart te brengen. Het model beschrijft de samenhang tussen cognitieve en emotionele ontwikkeling in relatie met in aanleg aanwezige capaciteiten, zintuigelijk, cognitief en motorisch, en omgevingsfactoren. Van hieruit is het DIRR-model ontwikkeld. Dit zogenoemde DIRR-model heeft de 3 aspecten: developmental, ontwikkeling, individual differences, individuele verschillen, en relationship based, op de relatie gebaseerd. De D is het ontwikkelingsproces dat het kind in relatie met de ouders doormaakt, met de 6 mijlpalen, waarbij er een samenhang is tussen emotionele, sociale en cognitieve ontwikkeling. De I staat voor het unieke biologische profiel, het eigen temperament, de manier van waarnemen en verwerken van zintuigelijke informatie en motorische planning en uitvoering. De R staat voor de relatie tussen ouder en kind. Binnen deze interactie ontwikkelt het kind zich. Deze 3 systemen noemen we regulerende systemen. Ze coördineren onze ervaringen en bepalen onze mogelijkheden om de wereld om ons heen georganiseerd binnen te laten komen. Ook zorgen ze ervoor dat we ons gedrag aan kunnen passen aan de omgeving, wat we gedragsorganisatie noemen. Ons regulerend vermogen bepaalt dus hoe we input vanuit onze omgeving ontvangen en kunnen verdragen. Daarnaast zorgt het ervoor dat we contact kunnen maken met onze omgeving. Kinderen met special needs hebben specifieke sterktes en zwaktes in het verwerken van prikkels en of het organiseren van hun gedrag. Dit belemmert hen bijvoorbeeld in het maken van contact met anderen en beperkt hen in hun ontwikkeling. Voor floorplay is het belangrijk om rekening te houden met de individuele regulatiebehoeften van het kind en die van
Rick Solomon heeft het Dear Floor Time behandelmodel programmatisch verder ontwikkeld. Daarmee wordt de therapeut in staat gesteld Dear Floor Time praktisch en effectief aan te bieden aan de ouders. Rick Solomon is een kinderarts die gespecialiseerd is in kinderen met ontwikkelings- en gedragsproblemen. Hij is medisch directeur bij de Ann Arbor Center for Developmental and Behavioral Pediatrics en oprichter van het Play Project. Hij heeft gedurende 25 jaar kinderen gediagnosticeerd en behandeld. Met een reputatie als de leuke arts is Rick bekend om zijn vermogen kinderen op te vrolijken en aan het lachen te brengen. In 2001 ontwikkelde Dr. Rick het Play Project als antwoord op de noodzaak van een evidence-based autisme interventieprogramma. Vanaf 2009 tot 2012 was hij hoofdonderzoeker van een van de grootste autisme interventieonderzoeksstudies in de Verenigde Staten. Het resultaat is nu gepubliceerd in het Journal of Developmental and Behavioral Pediatrics en in te zien op zijn website playproject.org. De missie van het Play Project is om een nationaal netwerk van kindertherapeuten tot stand te brengen, om deze bewezen intensieve ontwikkelingsinterventie aan te bieden aan gezinnen van jonge kinderen met ontwikkelingsproblemen zoals autisme of kenmerken in die richting. Daartoe heeft Dr. Rick meer dan 500 professionals uit 30 Amerikaanse staten en 7 landen opgeleid op de Certified Play Project Consultant te worden. Momenteel volg ik deze opleiding bij zijn instituut. How do you help him become more and more socially intelligent? I mean, and having a sister is the perfect opportunity. Okay, curious George. Bye-bye, George. Hey, George, get back in there, George. Yeah. And you always want to respect boundaries, because that's number one in human relationships. Hey, Cade, can we play with you? Yeah. All right. I promise we'll just have fun, okay? So then when I don't know what to do, I just narrate. I mirror feelings. You don't want Cammy over here? No. You don't want Cammy over? No. Cammy's not bothering you. Here we have the Gordon. Here he is. Okay. Mr. Gordon. Okay, let's let it play out. Let's let it play out. He's a big train. Kate, is it all right if Cammy adds a little bit to your steam house? Yep. Yeah. Okay, great. Thanks. Got it. Good job, Cammy. Kate said you could play a little bit with it. See? She's doing it. She's not going to wreck it. Better enough. Good job. Cammy, give me 5. Nice job, girl. You're building. That's beautiful, man. That's beautiful. See, Cade? She did it, and she didn't wreck it. But you see the difference between pretend and real destruction? Mm-hmm. As soon as I put limits on her, then he was okay with it. De uitgangspunten van Floorplay zijn principes, methoden, technieken en activiteit. En deze zal ik na elkaar beschrijven wat ze nu inhoudt en ook mogelijk wat voorbeelden geven of eventueel wat filmpjes daarbij als illustratie. Spelen is essentieel voor een gezonde ontwikkeling van het opgroeiende kind tot aan de volwassen leeftijd. Het grootste deel van de hersenontwikkeling van kinderen vindt plaats na de geboorte van het kind. De wijze waarop de ontwikkeling plaatsvindt, welke verbindingen er ontstaan tussen de verschillende gebieden in de hersenen en hoe sterk die verbindingen zijn, hangt in sterke mate af van de omgeving waarin het kind opgroeit. De ouders zijn hierbij uiteindelijk het belangrijkst. Ze hebben een bijzonder grote rol door hun emotionele verbondenheid met hun kind. Veel informatie wordt onbewust aan het kind doorgegeven. De ouders hebben een voorbeeldfunctie, zijn een rolmodel. Andere informatie wordt op een meer bewuste wijze overgedragen, onder meer via het spelen.
Dat betekent dat ouders een actieve rol hebben in de spelontwikkeling van hun kind. Zij zijn daarbij onmisbaar. Zonder die ondersteuning komt hun kind maar moeilijk verder in zijn of haar ontwikkeling. Het ene kind heeft dat meer nodig dan het andere kind. Neem er daarom de tijd voor. Ruim een aantal momenten in op de dag om te spelen, ongeveer 15 tot 20 minuten. Er zijn nog meer momenten op de dag waarop je contact hebt met je kind, zoals tijdens het aankleden, wassen en eten. Ook dan kan floorplay worden ingezet. Wat u nu ziet is de comfortzone. Comfortzone is een begrip wat nogal wat verwarring kan oproepen, omdat het lijkt alsof het een zone is waarin het kind met plezier is. En dat lijkt ook vaak wel zo, maar vaak zie je toch dat daar andere redenen voor zijn waarom het kind in een comfortzone is. En zoals Rick Solomon het omschrijft, is het een zone waarin het kind moet verblijven omdat de buitenwereld te onvoorspelbaar, te onbegrijpelijk en te onrustig is voor het kind. En in wezen komt het kind hiermee in zijn eigen wereldje en raakt het in een soort isolement. En er zijn kinderen bij die bijna de hele dag door in een isolement verblijven, in een comfortzone. Met name het bepalen van de comfortzone is een van de basale basisaspecten, technieken die gebruikt worden bij floorplay. Dit zijn dus voorbeelden van comfortzone activiteiten, doelloos en ongericht. Bewegen, springen, bijten, op voorwerp, kijken en draaiende, objecten, wielen, wasmachinetrommels, lining-up activiteiten zoals betreinen en auto's, open en sluiten van deuren, opslaan van bladzijden. Heel vaak denken ouders dat de kinderen een boekje aan het lezen zijn, maar vaak is het kind alleen gericht op het omslaan van bladzijden. Steeds naar hetzelfde filmpje kijken, zogenaamde scripten. En gefixeerd zijn op dezelfde thema's, treinen, dinosaurussen, planeten, etc. Zullen we blokjes pakken? Nee, timmeren. Oh, gaan we timmeren? Timmeren. Om dus een goed beeld te krijgen van het kind, moet ook gekeken worden naar de manier waarop het kind informatie verwerkt en hoe het kind beweegt. En daarvoor wordt dus het sensorimotor profiel gemaakt. Het is dus onderdeel van het DIR-programma, het is de I van individuele verschillen. Het sensorimotor profiel verwijst naar de unieke manier waarop een kind de wereld door de 7 primaire zintuigen en door de beweging ervaart. Het sensorimotor profiel wordt het beste ontdekt door middel van een combinatie van bekwame observatie, gestandardiseerde evaluaties en een ouder interview. In het Play Project wordt het sensorimotor profiel geïdentificeerd met behulp van informatie en video, verzameld vanaf het eerste bezoek. We hebben nog meer zintuigen, namelijk de zintuigen die in ons eigen lichaam zitten. En dan denken we allereerst aan de zogenaamde proprioceptie, de informatie afkomstig uit onze spieren en gewrichten en pezen. Deze informatie stelt ons in staat om normaal te bewegen, te weten waar onze handen en onze voeten zich bevinden, bijvoorbeeld ook wanneer we in het donker bewegen. Zonder die informatie zouden we eigenlijk voortdurend overal overstruikelen en ons ook in het donker niet goed kunnen bewegen. Vervolgens hebben we ook nog informatie uit ons evenwichtsorgaan,
Die bevinden zich in ons hoofd achter beide oren. En die ons in staat stelt om onze positie van het hoofd op een goede manier te reguleren. Beide informatiebronnen tezamen met visuele informatie stelt ons in staat om op een normale manier door de ruimte heen te bewegen, ook al staat die vol met spulletjes en materialen zonder iets om te stoten. Ten slotte hebben we ook nog onze enterocepsis, zoals dat heet. Bijvoorbeeld ons gevoel over ademhaling, vermoeidheid, een volle maag hebben, aandrang voelen, etc. En een heel groot deel van de signalen die we binnenkrijgen, dat zijn signalen met een affectieve betekenis. Veel kinderen met autisme-kenmerken hebben moeite om die affectieve betekenis die gegeven wordt, om die op een goede manier te duiden, om te snappen waar het over gaat. Zo heb ik wel meegemaakt dat een kind wilde opgepakt worden door de moeder omdat ze haar kind wilde koesteren, maar dat kindje was totaal niet in staat om te snappen wat de moeder daarmee bedoelde en raakte eigenlijk helemaal in de war. Nou, dat is denk ik wel erg van belang om te weten, om te onderkennen wat het belang is ook van affectieve signalen. Nu volgen de 6 sociaal-emotionele mijlpalen. Kijk dus rustig na waarom het zo belangrijk is om deze goed te weten en ook te weten welk gedrag hierbij hoort is. Omdat het belangrijk is bij het spelen en in omgaan met het kind te weten tot hoever de sociaal-emotionele ontwikkeling ongeveer is verlopen. Hier staan enkele voorbeelden van wat nu bedoeld wordt met sociaal-emotionele ontwikkeling. Kijk ze maar rustig even na. Ik zal er ook nog eventjes een aantal apart op noemen. Uit mijlpaal 1 bijvoorbeeld. Blijf langer dan 2 minuten kalm en geconcentreerd. Uit mijlpaal 4. Imiteert uw gedrag op gerichte wijze. Zet bijvoorbeeld papa's pet op en paradeert rond in het afwachting van bewonderende uitroepen. En uit mijlpaal 6. Communiceert logisch met verbinding van 2 of meer ideeën over bedoelingen, wensen, behoeften of gevoelens. En gebruikt daarbij woorden, gebaren of andere, iets anders als aanraking. Mijlpaal 1, 0 tot 4 maanden, gedeelde aandacht, of ook wel shared attention genoemd. De belangrijkste functie als ouder in deze mijlpaal is ervoor te kunnen zorgen dat je baby rustig en gereguleerd kan houden, zodat het in staat is om alle nieuwe informatie die het opeens op zich krijgt op een rustige manier kan verwerken en kan teruggeven aan jou als ouder. Mijlpaal 2 die duurt ongeveer van 2 tot 7 maanden. Relatievorming en betrokkenheid, engagement, wat ik een mooi woord vind. Er is langer volgehouden aandacht, dat leidt tot verbinding en verbondenheid. En een belangrijk kenmerk in deze mijlpaal is het kiekeboespelletje, vaak nog met de handen voor het gezicht. En een belangrijk kenmerk is het zogenaamde sweat level, wat betekent dat in deze mijlpaal de ouder echt zijn best moet doen, hard moet werken om het bij het kind verbonden te blijven. We zijn nu aangekomen bij mijlpaal 3 van 3 tot 10 maanden, wederkerige doelgerichte communicatie. Belangrijk kenmerk is het toenemen van het aantal interactiecirkels, nu 6 tot 10. Oorzaak- en gevolgspelletjes gaan nu ontstaan en dit is het zogenaamde wachtlevel. Dat betekent dat het kind nu initiatief neemt en dat je als ouder rustig even kan wachten op welk initiatief het kind neemt. Mijlpaal 4 begint tussen de 9 en 18 maanden, wordt genoemd het mijlpaal van gedragsorganisatie en probleemoplossend vermogen of in Engels complexe two-way communication. Het is echt een mijlpaal waarin het kind problemen kan gaan oplossen, eigen ideeën krijgt, steeds meer en steeds langere interactiecirkels ontstaan doordat ze bijna niet meer te tellen zijn.
er imitatie komt, eenvoudige eenstapsopdrachtjes aan kan en duidelijk ook een beter georganiseerde gevoelens en emoties. In deze mijlpaal ontstaan ook voor het eerst de eenvoudige symbolisch spel met bijvoorbeeld een telefoon naar het oor toe brengen. Mijlpaal 5 begint tussen de 24 en 30 maanden. In deze mijlpaal gaat het kind symbolen gebruiken en gebruikt het woorden en ideeën. En dan zie je ook dat het symbolisch spel, het doen alsof spel, met één thema met volwassenen ontstaat. Dit is ook de mijlpaal waar de wat, waar, hoe acties er zijn. En opdrachtjes, 1, 2, maximaal 3 stapsopdrachtjes kunnen worden uitgevoerd. Mijlpaal 6 begint tussen de 36 en 48 maanden. Differentiatie van het voorstellend vermogen. Het kind gaat steeds meer in zinnen praten. Het vraagt en beantwoordt waarom vragen. En vooral een belangrijk kenmerk is dat het logische verbindingen gaat leggen tussen verschillende ideeën. Ook logische verbindingen, verbanden tussen de eigen gevoelens en het gedrag van zichzelf, maar ook van de ander. In deze mijlpaal kunnen eenvoudige gesprekjes gehouden worden. En een belangrijk kenmerk in deze mijlpaal is dat het kind zich echt soms te buiten kan gaan in wangedrag. Om nog een beetje zicht te hebben waar we ergens zijn, heb ik deze slide ertussen gezet. We zijn dus nu aangeland bij de methode. Dit zijn de methoden die altijd gelijk blijven, daar verandert niets aan. Probeer de intenties en signalen van je kind te begrijpen. Verlaag je speeltempo, observeer en wacht op de ideeën van je kind. Volg de leiding van je kind en reageer op wat je kind wil doen of wil vertellen. Open en sluit communicatiecirkels. En bouw voort op de interesses van je kind. Ook een soort ninja. Ja, alles is beveiligd. Wow, alles is hier veilig. Hier zitten ook al lasers en hier ook. Allemaal ja. Er zitten allemaal lasers. Ja, en hier kan die juist niet komen. Mm-hmm. Dus je komt er nooit heen. Aha. En spring. Ting, ting. Snijden we weer. Doei. Oh, ik moet ook weg. Zo. Oké, okay. Zet ik hem hier neer. Oké, dan wou ik wel een auto. Ja, oh! Ik heb nog een auto op. Ja, dat is nu een beetje ver weg, dus dan. Ik heb zo'n. Ik heb een garage. Uh-huh. Ik ga nog een garage maken voor de auto. Die is heel groot worden. Ja. Wel leuk, want ik kan zo wel een beetje zien wat je doet, Finn. Aan de kant, aan de kant. Aan de kant. Oké, okay. Waar ben ik veilig? Oh, waar ben ik? Ik ben nergens veilig. Mooi. Explosie. Je wordt op de volgende dag weer wakker. Dan moet ik de hele dag wachten. Wow. De hele dag zeg. Wow. Nou, het zit niks anders op. Maar even wachten. Misschien kan ik jou ondertussen. Als ik aan het wachten ben, kan ik jou ondertussen wel iets helpen. Even kijken. Ja. Even kijken. Nu moest ik even kijken. Mm-hmm. 3 ook alweer. Ja. Verder. Dan kan ik dus er gewoon weer opzetten. Ja, dan kan deze erbij zo. Dan kan deze weer zo. En hij is weer helemaal gemaakt. En we hadden dus het rijtje principes, methode,
technieken en activiteiten. We zijn nu aangeland bij de technieken. Dit zijn een aantal basistechnieken. Kom in de wereld van het kind. Breid het aantal communicatiecirkels uit door deze op te rekken. Zorg voor spanning en verrassing. Maak gebruik van speelse obstructie. Overdrijf in je taalgebruik, in intonatie en melodie. Varieer en verander thema's. Gebruik oorzaak en gevolg spelvorm. Er zijn wel meer technieken die worden gebruikt afhankelijk van waar het kind aan toe is en waar het kind gevoelig voor is. Er zijn technieken zoals speelse obstructie die wat meer een echte directe interventie is in de therapie. En dat kan alleen maar wanneer de interactie met het kind wat steviger is. En wanneer dat nog niet zo is, dan moet je je eigenlijk beperken tot wat meer passieve vormen van technieken zoals kom in de wereld van het kind en overdrijf je taalgebruik. En met name die laatste is een erg geliefde vorm waar kinderen vaak heel goed op reageren. Ik maak hem even open voor jou. Waar gaat het, hoor? Nou, ik geef het aan papa, dan kan hij... Oh, je geeft het aan papa. Ze willen ook graag meekijken. Zo. Erik, wil je even het gordijn een beetje dicht doen? Zo. Ik wil ook graag meekoken. Mag niet. Oh, ik wil zo graag. Oh. Mag niet hoor. Nee? Niet terug. Oh, oké. Mag ik ook niet mee? Nee. Mag ik ook niet mee? Oké. Ik wil graag de knuffel houden. Nee, mag niet. Ja, maar ik wil zo graag... Je moet meekoken. Ja, maar de hondje wil ook meekoken. Kijk aan zijn oren. Ja, ik zie het. Ja, oh, hier. Nee. Ik ben sterk, hoor. Ja, ik ben ook sterk. Oh, ja, nee, hondje moet er ook bij. Oh, het is van mij, hoor, het hondje. Ja. Ik wil mee, nee! Nee, mijn hondje wil er ook bij. Nee, mama, help me! Oh, wil je het echt niet? Doe het los! Oh, moet ik echt loslaten? Ja. Oké, je wil het echt niet. Nou, ga mijn hondje. Oké, maar moet je wel mee helpen? Ja, ja. Of één keer mag. Oh, wat aardig van jou dat het voor mag. Voor één keer. Ja, dat is goed. Woef, woef. Je mag hem niet opeten. En dan zijn we aangeland bij het volgende. Dus we hadden principes, methoden, technieken. En nu volgen activiteiten. Ook de activiteiten worden steeds weer benoemd. En tenslotte kijken we naar activiteiten. Ook in het verslag wordt steeds melding gemaakt welke mogelijkheden er zijn voor wat betreft de activiteiten. Deze zijn pure opbinding, oorzaak en gevolg, opeenvolging van handelingen, spelachtige activiteiten, eenvoudige imitatie en doen-alsof-spel, een doen-alsof-spel met één thema, een doen-alsof-spel met meer dan één thema. En ik zal ook nog even wat voorbeelden noemen bij elke vorm van spel. Als we kijken naar pure opwinding, kan je denken aan sensorisch bewegingsspel, dansen terwijl je je kind vasthoudt, zingen met je kind om zijn aandacht te vangen. En bij oorzaak en gevolg, kiekeboe spelen met je handen, het kind kietelen, wiegen van het kind, bijvoorbeeld in een hangmat of een deken. Bij de derde, opeenvolging van handelingen, kan je denken aan bellen blazen en wachten of het kind om meer vraagt, vliegen als een vliegtuig en vallen in de bank als een crash. Bij nummer 4, dat is probleem, gedragsorganisatie en probleemoplossend vermogen, dat is mijlpaal 4, kan je denken aan maak speelgeluiden bij het spelen met een speelgoedauto of speelgoeddieren. Doe alsof je door een telefoon praat.
Bij mijlpaal 6 kan je denken aan doktertje spelen, maar op een eenvoudige manier. Zwaardgevecht spelen. En bij 6, doen alsof je gaat picknicken. Doen alsof je op avontuur gaat. Dus dan koppel je dus meerdere thema's aan elkaar vast. Sportspelletjes met regels zijn mogelijk. En ook in deze mijlpaal kan je vragen om het waarom, wanneer en hoe. Dat soort vragen zijn dus te stellen in deze mijlpaal. Oh. Dat is een goed idee. Ja. Gilt dat mama dat wil doen. Ah. Hey. Oeh. Oh, die gaat zwaar. Het is wel heel mooi om te doen dit. Het gevoel erbij. Hey, die gaat helemaal door. Nee, Oeh. Oeh, je prikt in je hand. Prik. Ik weet niet of ik dit wel kan. Ik ga een beetje achteruit zitten hoor, want dit wordt wel een beetje gevaarlijk nou. Oh, het is gelukt. Zag je? Nee, moet zo. Zag je die lichaamstaal? Ja. Zo, moet het weg. Moet het zo? Hard. Hé, heb je niet los? Boink. Dat is gevaarlijk. Die niet. Ah, het mag wel. Moet je nog harder. Nog harder? Daar. Zo hard. Luister eens, wel goed op de tafel houden, ja. Want zo meteen prik je in je buik. Nou, een beetje oppassen. Wow, jij kan het echt heel hard. Ik schrik van je. Een soort politie heb ik wel. Zo, daar komt de politie. U moet in de hoek. Nee, dat weet ik niet. Prik. Wat doet u wel dan? U prikt de politie op. Dat durf ik niet hoor. Nee. Zeg, moet je goed luisteren. Ik ga me verstoppen. Het is veel te eng met die prikpen. Daar! Auw! Dit vind ik, dit is echt een hele mooie video om te laten zien. Van dit is wat hij doet. Ja. Wat hij doet. Dit is wat hij doet. Het bloed. Bloedie. Pas op dat je niet aan je andere hand prikt hoor. Nee. Jij zit met de blauwe en dan gaat de politie zeggen. Oh, ik moet het zo doen. Mag die daarin zo? Zo. Hier. Alleen daar. Prik, jij moet in de hoek. Jij moet in de hoek. Ik wil niet in de hoek. Prik. Au. Moet nu in de hoek. In de hoek. Op mijn hoofd. Zo. Ook? Dit is te veel. Oh, alles. Oh. Even kijken. Ja. Het is te zwaar. Nu mag wel. Hele goed. Gelukt hoor, nou ben ik moe. Nou ga ik slapen. Het Floorplay-programma ziet er als volgt uit. Er wordt gestart met een introductie van Floorplay, waarbij de Floorplay-specialist de principes en methoden uitlegt en toelicht aan de ouders. Dit zal de ouders helpen de doelstellingen van het programma te begrijpen en vaardigheden te verwerven die zullen leiden tot een betere betrokkenheid en sociale interactie met hun kind. Dit eerste gesprek vindt bij voorkeur plaats met beide ouders.
Ook het kind is daarbij aanwezig. Vervolgens nodigt de floorplay-specialist de ouders uit om hun kennis van hun kind met mij te delen. Dit is nodig om het kind te kunnen begrijpen en helpt de floorplay-specialist om een geïndividualiseerd plan voor het kind te maken. Tijdens dit gesprek wordt een indruk verkregen van de neurologische comfortzone, het sensomotorisch profiel en het functionele ontwikkelingsniveau van het kind. Het doel is om het unieke profiel van het kind te bepalen, om zo het kind het beste te kunnen ondersteunen in elke fase van sociale en emotionele ontwikkeling. Geleid door het unieke profiel van het kind, werkt de floorplay specialist samen met de ouders om de juiste speelactiviteiten en technieken te bepalen. Het speelplan stelt ouders in staat om hun vaardigheden als medespelers op te bouwen, terwijl ze hun kind ondersteunen tijdens de ontwikkelingsfase. Het plan wordt bijgewerkt en gewijzigd als het kind vorderingen maakt. Tijdens elk bezoek aan huis ondersteunt de floorplay specialist de ouders in hun rol als speelpartner van hun kind. De floorplay specialist beantwoordt de vragen, coacht de ouders terwijl ze spelen, doet de aanbevolen activiteiten en technieken voor en geeft schriftelijke feedback. Er worden videobeelden gemaakt van zowel de ouder als de floorplay specialist. Die kunnen worden gebruikt als onderdeel van een terugblik op het bezoek, waardoor de floorplay specialist de voortgang kan volgen en meten. Tussen bezoeken volgen de ouders de activiteiten en technieken van het speelplan, terwijl ze met hun kind omgaan tijdens dagelijkse routines en korte speelsessies gedurende de dag. De ouders worden aangemoedigd om hun kind 15 tot 20 uur per week te betrekken bij speelse activiteiten. Het doel is om van elke interactie een goede interactie te maken, waarbij de intensiteit wordt geboden die nodig is om de sociale en emotionele ontwikkeling van het kind te verbeteren. Tijdens het speelbezoek wordt de video gebruikt om het spel van het kind met de ouders en de floorplay specialist vast te leggen. Na elk bezoek observeert de floorplay specialist de video om de voortgang van het kind te kunnen beoordelen en de betrokkenheid van de ouders bij speelactiviteiten te kunnen zien. De floorplay specialist biedt de familie een digitale kopie van de video en een bijgewerkt speelplan, inclusief nuttige observaties en suggesties. Kinderen zijn dynamisch en dat geldt ook voor het speelplan. Doorlopend zal de floorplay specialist de voortgang van het kind opnieuw beoordelen en het speelplan aanpassen aan de veranderende behoeften van het kind en het gezin. Nou, zo ziet het er dan een beetje nog wat meer in de praktijk uit. Ik kom in het gezin, thuis, bij de ouders. Dat doe ik eigenlijk standaard. Dat wordt de ouders vaak wel erg op prijs gesteld. Je spreekt met de ouders over het verloop. Je spreekt over hoe gaat het op de kinderdagopvang of naar school toe. Er wordt ook elke keer weer een video gemaakt. 5 minuten zonder coaching, 5 minuten met coaching en ook nog video waarbij ik dus met het kind speel. Als een soort rolmodelling, een soort voorbeeld. Figuur die dan vanuit een bepaalde gedachte steeds observerend waar het kind ergens zit, bepaalde technieken en activiteiten toepas. De vraag wordt vaak gesteld voor welk kind floorplay nu geschikt is. Oorspronkelijk is floorplay Dear Floortime door Stanley Greenspan ontwikkeld voor kinderen in het autisme spectrumgebied. Maar de praktijk leert dat het ook voor andere kinderen met andere uitdagingen kan worden toegepast. In het algemeen gesteld kan je zeggen voor kinderen met uitdagingen in het sociaal-emotionele ontwikkelingsgebied, ook kinderen met een verstandelijke beperking. En wanneer uw kind onrustig is, moeilijk in slaap valt of vaak wakker wordt, dat geldt vooral voor het wat jongere kind. Als uw kind wat ouder is, als het vaak liever alleen speelt en wanneer het steeds op dezelfde manier speelt. Of wanneer het kind helemaal het erg moeilijk vindt om alleen te spelen en waarbij u steeds als ouder daarbij aanwezig moet zijn. Wanneer de spraaktaalontwikkeling is vertraagd en er minder oogcontact is. En nog wat
later, wanneer uw kind naar de kinderdagopvang gaat of naar de school en bemerkt dat dat allemaal niet zo soepeltjes gaat. Voor welke kinderen is Floorplay nog meer geschikt? Kinderen ook ouder dan 7 jaar die sociaal-emotioneel jonger functioneren. Kinderen die moeite hebben met interactie. Kinderen met hechtingsproblematiek. Kinderen met problemen in de prikkelverwerking. Kinderen met taal- en spraakproblemen. En kinderen met autisme. Wat kan Floorplay voor ouders betekenen? Wat je met het kind gaat doen is speciaal en uniek en gericht op jou en je kind. Je weet precies wat je kunt doen en waarom, om je kind te helpen zich zo ver mogelijk te ontwikkelen. Je weet hoe je het beste contact kunt maken met je kind, omdat je ook weet welk spel je kind het leukste vindt en welke manier van spelen bij je kind past. Meer contact met je kind kunnen maken. Andere ouders geven aan dat ze de band met hun kind al sterker ervaren dan voordat zij met Floorplay begonnen zijn. Je kunt zelf een actieve rol spelen bij de hulp aan je kind. Vaak gebruik ik deze beeldspraak om duidelijk te maken hoe Floorplay werkt. Floorplay werkt door het kind te voeden, door aan te sluiten bij het kind, in de wereld te komen van het kind, interacties aan te gaan en op die manier zal het kind zich verder sociaal-emotioneel ontwikkelen en ontplooien. Ik heb als Floorplay specialist via mijn praktijk Floorplay Coaching overeenkomsten met de 3 regio's met bij elkaar 29 gemeenten. Ik zal ze even achter elkaar opnoemen. De regio Food Valley is dat Ede, Veenendaal, Rhenen, Barneveld, Renswoude, Ederveen, Nijkerk, Scherpenzeel. In de regio Midden-IJzerland, Oost-Veluwe zijn dat de gemeenten Apeldoorn, Brummen, Epe, Hattem, Heerde, Lochem, Voorst en Zutphen. En de regio Centraal Gelderland zijn dat de gemeenten Arnhem, Doesburg, Duiven, Lingewaard, Overbetuwe, Renkum, Rheden, Rijnwaarden, Roosendaal, Wageningen, Westervoort en Zevenaar. U kunt op verschillende manieren met mij in contact komen. Dat is mogelijk via mijn website floorplaycoaching.nl, via de contactpagina. U kunt dat te doen door middel van het versturen van de bericht naar floorplaycoaching@gmail.com of u kunt mij bellen 06 30 11 7 3 3 3. En u kunt mij bereiken voor informatie over diverse vragen. Bijvoorbeeld wat ik voor u of uw kind kan betekenen. Of ik ook workshops geef, informatieavonden, informatiebijeenkomsten. Of Floorplay ook kan worden toegepast op school of op de kinderopvang. En voor alle andere mogelijke vragen die u maar heeft. Dank u wel voor alle aandacht. Nog even alles op een rijtje. Mijn naam is dus Rob Smittenaar. Mijn praktijk heet Floorplay Coaching. Mijn website is floorplaycoaching.nl en u kunt mij bereiken via mijn e-mailadres floorplaycoaching@gmail.com en mijn telefoon mobiel 06 30 11 7 333.